In de vierde klasse D stijvent SVC 2000 regelrecht af op het kampioenschap. De gaat is al ontzettend groot en deze week kan de ploeg al kampioen worden. Dan moest eerst zaterdagavond weer gewonnen van Ruiver en maandagmiddag van Bieslo. Het is de week van de waarheid voor SVC 2000. De ploeg die ene keer gelijk speelde, ene keer verloor en de rest alles won in de vierde klasse D. SVC uit Masneel maakt zich al op voor een terugkeer in de derde klasse. Maar ja, de vraag is, wanneer wordt de ploeg kampioen? Dat ze kampioen waren, dat staat al bijna vast. En dat weet ook Ruiver, die op bezoek komen. En weten dat ze een moeilijke middag gaan krijgen. Want SVC is er natuurlijk nog niet. Voor Ruiver zit het seizoen er ook nog niet op. De ploeg is nog niet helemaal veilig. En vult nog de concurrentie van een aantal ploegen die onder haar staan. Ze willen natuurlijk per se in de vierde klasse blijven. SVC gaat flitsend van start. Dat was ook wel de verwachting. De eerste kans van de wedstrijd gaat er in ieder geval niet in. De combinaties aan de kant van SVC zijn ook strelend. Heel veel spelers die vrij lopen. En ik wil zeggen de 1-0, maar dat is er nog net niet. Kenske was voor Roel van Melik. SVC bleef aanvallen in de eerste helft. En Johnny Berhen, hij probeert het maar een keer van afstand. Hij kent dat natuurlijk. Wel draait richting de kruising. Maar de keeper van Ruiver staat goed op te letten. SVC bleef de druk op het doel van Ruiver haaien. Beetje scrimmage voor de goal, bal komt niet goed weg. Uiteindelijk dan toch weggewerkt en komt dan voor de voet van Ayoub Moulay Rashid. Moulay Rashid gaat maar zelf op avontuur. En dan uithalen natuurlijk, jawel, in de korte hoek. Maar de bal is net te hoog. En zo bleef het dus lang 0-0 in die eerste helft. Althans, er is nog niet heel lang gevoetbald. We hebben wel al veel kansen gezien voor SVC. Maar waar blijft dan de openingstreffer? Het shot is een rollertje, maar de keeper van Ruiver verkiekt zich erop. En dan komt Roel van Melik inlopen en daar scoort de 1-0. Het shot van Rashid Moussant was niet zo moeilijk. Het liep me, maar de keeper kreeg de bal niet klem vast. En dan zegt Van Melik dankjewel en staat het 1-0 voor SVC. Nou, de openingstreffer gaat SVC door met combineren en door met aanvallen. Met Aitaki bijvoorbeeld. Aitaki, mooi shot in de korte hoek. Goed geprobeerd. Saleh Hadine Aitaki. Dan Patrick Cox maar een keer van afstand. Dat is gevaarlijk. En zo zien we dat heel veel spelers bij SVC kansen kunnen creëren en die belkens erin zitten. Nou, dat is ook de kracht van dit team. Het is niet één speler die doelpunten maken. Het kunnen er een hele hoop zijn. Nu dan de 2-0. Jawel, de 2-0. Roel van Melik op aangeven van Rashid Moussant. En dan staat het dus 2-0. En dan weet je dat het een hele moeilijke zaterdagavond gaat worden. De ploeg heeft de punten natuurlijk nog wel. Maar hoeft hij vandaag natuurlijk niet te pakken. Want dit is de kampioenskandidaat. En ook wel de ploeg die kampioen gaat worden. Daar gaan we toch wel van uit. We kregen wel even nog een kansje in die eerste helft. De kopbal gaat over. Tweede helft dan. 2-0 op het scorebord. En dat veld dan nog met. Maar na 3-0 zit eraan te komen. Maar Rashid Moussant zit de bal neven op die mooie voorzet. Opnieuw de mogelijkheid voor SVC. Met de kopbal door Johnny Berhen. En dat gaat recht in de hand van de keeper. Combinatie weer aan de kant van SVC. Mooi gevoetbald. Roel van Melik. Van Melik vrij voor de keeper. En hij legt de bal af, maar dat is niet slim. Want dan is het een prooi voor de keeper van Ruiver. Onzelfzuchtig natuurlijk om de bal af te leggen. Maar in dit geval had hij er beter zelf kunnen zitten. Even later dan. Dat is de grote kans voor Johnny Berhen. En hij speelt de keeper goed en scoort. En dan is het wel 3-0. Hij zou al een heel tijdje eraan te komen. Uiteindelijk is het de goaltjes die van SVC. Scoort bijna elke wedstrijd wel een keer. En ook nu is het weer raak. De 3-0 gescoord door John Berhen. Blijf het er dan bij? Nou zeker niet, want dan komen ze weer. Rashid Moussant over de zijkant doorgebroken. Voorzetten en 4-0. Moussant krijgt de bal. Doet bij Max Huibrechts. Aanvoerder van SVC scoort. En maakt er 4-0 van. Gemiddeld scoort de ploeg ook zo'n 4 keer per wedstrijd dit seizoen SVC. En daar zitten ze nu dan al aan. En zoals het er nu naar uitziet, blijft het er niet bij. Johnny Berhen wordt even gespaard. Dat hebben ze maandag wel nodig. Dan Ruiver met een foutje achterin. En dan komt zomaar de kans aan. En het shot en het gaat erin. 4-1.
Aansluitingstreffer is het niet, want Ruiver gaat absoluut niet meer terugkomen in deze wedstrijd. Maar het is wel prettig om even te scoren. Erkan Yaziki doorgelopen. En de keeper van SVC is natuurlijk niet blij. Levi Silkes, hij niet liever de Nogahaaien vandaag. Dit is Rashid Moussand over de zijkant. Mooi steekbelke. Nou, maak hem maar af. Dat is invaller Dylan Janssens. Maar die vindt de kine weg. Keeper van Ruiver heeft het nog niet opgegeven. Voorzet van Moussand. Dylan Janssens. Oh, ziet de bal over. Is erin gekomen voor Johnny Berhen. En nu moet hij de doelpunt te maken. Tot nu toe lukt dat niet. Het blijft lang 4-1 en SVC begint een beetje slordiger te worden. Maar het mag ook wel met zo'n voorsprong. Maar Ruiver ruikt dat er misschien nog wel wat meer in zit. Dit is weer Yaziki met een afstandsshot. Hij scoorde net. En ik denk probeer het nog maar een keer. Ruiver opnieuw in de aanval. We hebben het nog niet opgegeven. Dus blijven aanvallen. Bal moet weer weggewerkt, maar niet goed. Ruiver blijft in balbezit. Nu goed spelen misschien. Er komt het shot. Oh, dat gaat nog maar net neven. Goeie kans opnieuw voor de Ruiver. Geen treffer. Dan komt SVC weer. Dat is Rashid Moussand. Vrij voor de keeper gezet. Nou, Moussand pikt ook maar een doelpunt met... Oh, hij ziet de bal neven. Niet de 5-1. Veel kansen in deze wedstrijd. En ze komen de ene naar de andere. Dat is weer Rashid Moussand. Nou, nu mocht er erin. Keeper goed spelen. En daar is er dan... Nee, weer niet. Bal op een lat geschoten. Moussand kreeg hem er niet in vandaag. Speelt voor de rest van een voortreffelijke wedstrijd. Hij heeft ook al een aantal assists gegeven. Maar scoren, dat lukt hem vooralsnog niet. Dan de Ruiver weer. Over de zijkant. Invaller Bouafaoui. En hij probeert de bal erin te krijgen. Maar struikelt dan over zijn eigen been. Dit is Abdel Ila Aziz. Heeft de bal metgegeven aan Rashid Moussand. Moussand met de voorzet. Aziz. Afleggen. Nou, zie hem maar binnen. En de goal. Het combineren van SVC is een lust voor het oog. Doet aan de speler toe die de bal alleen maar binnen hoeft te schieten. Doelpunt door Dylan Janssens. Dit is Rashid Moussand. Moussand dan ook met een goaltje. Wel hoor. 6-1 staat het dan. Rashid Moussand kreeg al een aantal kansen. En hem was een doelpuntje gegund na een uitstekende wedstrijd. En hier kreeg er het cadeautje. Opnieuw Moussand dan. Afleggen, maar de goal van Dylan Janssens gaat niet door. Want er is boetespel gelacht. En zo kreeg Ruiver een klein beetje hulp van de grensrechter. Slotfase van de wedstrijd. Komt er nog een doelpunt aan. Nu misschien Dylan Janssens. Oh, mooi binnengeschoten. Prachtige treffer. En dat is dan nog het slotakkoord van deze wedstrijd. En wat voor een slotakkoord van Dylan Janssens. Op de bank gestart en eindigt uiteindelijk toch met 2 treffers in deze wedstrijd. Nog een keer de bal in de kruising geschoten door Dylan Janssens. SVC stevend af op het kampioenschap. Ruiver hoefde vandaag geen illusies te maken. SVC-aanvoerder Max Huibrechts kan alleen maar tevreden zijn met een 7-1 overwinning. Ja Max, kijk even op het scorebord. 7-1. Het had er misschien nog wel meer kunnen zijn vandaag. Ja, eigenlijk wel ja. Ja, hier zijn we tevreden met, maar... Het zou ze niet tevreden zijn met 7-1. Nee, ja, maar we hebben wel heel veel kansen gemist. Dus ja, het belangrijkste is winnen. En nu maandag ook weer. En dan, dan komen de moeilijkere potjes TC en Kassel. Ja, maar het staat er 3-0, 4-0 voor. En dan is het moeilijk om dan weer even de concentratie erbij te halen. Lijkt me, hè? Klopt ja. Sommige mensen gewoon net meer alleen, net het ene goal kunnen maken. Dan kregen we hem juist tegen. Ja. En dan werden we wakker en dan lopen we er nog even her. Maar zo goed team staat gewoon goed. We hebben, ik geloof, geen kans weggegeven. Een paar corners tegen, maar het staat echt goed. Letterlijk en figuurlijk geen veldje aan de lucht voor rug. Je staat mijn 11 punten los. Even kijken wat de tegenstanders hebben gemaakt. Dus het zit er nog aan te komen. Ja, klopt. Ja, in het meest gunstige geval ik vind het Kassel gemaakt, maar als ik in het maandag zijn, dat is voor een pakken. Maar we gaan uit van de donderdag tegen TC of de zondag daarna tegen Kassel. Als je zelf blijft winnen, dan maakt het echt wel goed. Natuurlijk. Ja, nee, dat mogen we natuurlijk niet weggeven, dit kampioenschap. Ja. Want we gaan pakken. Nog een paar wedstrijden en dan zijn we er. Een leuk feestje. Ja. Hoe zit het nu eigenlijk dat verschil tussen Eugen en die andere ploegen zo groot is? Je scoort gemiddeld 4 doelpunten per wedstrijd. Ja, ik denk ook dat we wel de laatste 2 jaar, het eerste jaar tweede zijn geworden, waar net een team gaat beter.
Toen hadden we een heel slecht seizoen gehad. Zijn we 4e geworden geloof ik. En nu, we weten wat het niveau is. De ploeg waar ook nog bovenaan stond, Kessel en TSC, dat is een ploeg die zakken eigenlijk van nature in. Die willen niet voetballen. En ik denk dat Veer dat juist hebben. En we kregen gewoon nog eens weinig golen tegen. Holland, hè? Want veel ploegen ja, die haal je rekening mee. Ook Reuvel vandaag laten zich met 11 man terugzakken. En toch lukt het om het geetje te vinden. Ja. Soms kan het lastig zijn. Maar als er maar snel genoeg einde erin gaat, dan weet ze dat het goed kan. Binnenkort dan kom ik even langs voor de champagne. Voor de kampioenschap, jazeker. Veel succes de komende wedstrijd. Ja, dankjewel.